Nieuwsgierige knieën, blauwe knieën. Op de Tietjextra deelshow binnen ze er in alle soorten en maten. Hier binnen Joert, bij elkaar bracht 530 knieën. In het verliezen winnen er ik altijd heen, maar die kennen we nog net showen vanwege de vogelgriep. En oors hier er ik nog 50 doden wist je Joert. Alleen dat lukt ik net omdat er vogelgriep in de Droegeham is. Wij zitten in de 10 kilometer zone. En dat betekent dat wij Joert geen doden hier hebben. Maar ja, wel 530 knieën. En die 530 knieën die worden alle gesjoen toch een keurmeester. Wij zijn begonnen met de ten, dat is het ras wat hier zit. Vervolgens ben we nu met de leeuwenkap aan de gang. En dan gaan we aansnoer naar de teddies. En dit ras is een vrij jong ras. Het is een heel specifiek ras, want de beharing, de behiering, die vreegt extra eisen. Dit beest moet een leeuwenkap-achtig of een leeuwenachtige voorkomen. Hè. Dus we praten hier bij dit beest over een manen, over een baard en over een pony. En dan moeten we dus de link naar een leeuw lezen kennen. Maar dat wordt wel wat vierzacht soms. Maar het gaat net alleen om het keuren. Dit is een stukje cultuur. Al deze beesten die hier zitten, die beheren tot een bepaalde cultuur. En ja, dat proberen we dan daarmee in stand te houden. Dus het gebeurt wel eens dat er op een gegeven moment van een bepaald soort of ras geen fokker meer is. En ja, dan stjert een stukje cultuur Dus, maar misschien is het allerbelangrijkste wel dat het meisje binnen dit heel graag bij elkaar wezen willen. De show wordt nu nog organiseren door 2 verenigingen. Maar de hobby had het dreig. Daarom zullen de verenigingen maar ingang van 1 april 2026 fuseren. De nieuwe naam wordt de Frieske Waarden. Wij kijken ietsje rommer. Net meer 3 Waarden en dus Burgum. Maar gewoon de hele Frieske Waarden. En dan zie je toch gewoon dat meer verenigingen het moeilijker krijgen. Dus we zullen alleen maar dat er meer verenigingen opdoeken. En dat de verenigingen op zich breder worden qua omjouwing. En dat kan zijn, het vergrijst het maar elkaar. Dus om echt jonge mensen erbij te beloeken, is juist heel vaak toch, het is binnen de familie, binnen de generatie, heid of zoon of paak of heid en zoon. Zo mag het eens gaan, maar een lid te krijgen waar het net in de familie zit, heel moeilijk. Ik denk dat we zeggen maar van wat wij hier in het maken doen, hoe het 10, 15 jaar, uitrating.